Marius, vandaag is maandag 27 2020 en welkom hier naar Schtrucklaunt Pollo. Vandaag willen we wat eten maken. Ik heb al 2 weken niet eten gemerkt, ik ben een beetje druk. En we gaan vandaag willen we wat maken wat ze noemen taquitos de pollo. Dat zijn taquitos van heinenvlees. En ik wil die vandaag mal merken, ik heb hem al gemerkt, anders schmecken die sehr schön, so ich gucke die gleich noch auch. Das ist mal sehr einfach, aber die schmecken sehr schön. Die kann ich merken und anfrieren. Die Herde abdäben und die einmal abhärten in der Bach und dann hei rein. Einmal haben, nur ich wissen, was du alles magst. Okay, nu wil je wissen, wat we alles toebrücken, um diese taquitos merken. Deze kan zijn, du haben Heinenfleisch, das sind so noch Heinenbrasten. En pechuga de pollo, nu hebben we een paar peperschoten. Eins dan niet maken, eins dan nog niet, maar ik wil van jou. En daar hebben we dan kaas. Daar hebben we gele kaas en butterkaas. Je kan ook witte kaas wanneer je wil, ik ga dat ook nog. En daar hebben we dan meeltortillas. En hier hebben we dan wat we noemen cream cheese. Dat is met crema, queso de crema, weet je. Cream cheese. Dat brauchen sie eigentlich mal zum auf den Keken abschmieren oder so. Das würde ich auch machen hier. Cream cheese. Ich weiß nicht, was er auf Deutsch wird nennen. Das würde dann jetzt das Schmoncheise sein. Das erste bisschen ist Cheise, aber das ist nicht. Und dann hier haben wir dann noch ein Jalapeno, die will ich auch machen. Ich gleich das andere Typ jetzt sagen, das. Je braucht nicht, wenn ihr nicht will. Und hier habe ich dann noch Bitterkäse. Und dann hier, was ich dann noch habe, das ist Taco Seasoning, wat je een beetje zwaar nog mal anders wel fijne vlees tacos maken. Dan kan je dat pulver door maken. Dat is wat ik ervan der maak. Dat kan je hem stuur geven. Taco Seasoning, taco salt. En je kan ook wat je wil dan onder brokken. Maar dit is wat we van der waren brokken. Taco Seasoning. Maar immer gaan. Daar wil we zijn is van der kan taquitos maken. Ja, dan het nächste wat we dan doen is dan doen die heinenbrasten en butter. Fijn bruin broden en je dat ziet. Dan doe je nog een klein beetje groven peper op. Of eerst andere peper. Eens je dan die in een slow cooker en dan groven die heine zeer zacht broden. Of kerken. Maar ik leg die bruin te broden dat die een beter geschmack heeft. So, dat is wat ik nu doe. En butter. Fijn bruin broden aan beide zijden. En daar wil ik taquitos maken. Dit zijn andere soort taquitos als die gewend zijn. Hoe je zijn, die schmecken zeer schijn. Kijk je mal dat. Fangt aan smaak te lopen. Dus we gaan brasten hier. Kijk met butter, fijn bruin broden. Zeer fijn. Wat ik dan eens doe, is dan denk ik nog een beetje daagslever. Dat die hette dollar bern blijft. Dan worden we zeer fijn goed van bern. Ik mag je toch plus nog eenmaal wezen wat het zit, waar heinenbrasten en butter zo fijn bruin broden. Kijk maar dat. Ga je dat rekken? Ga je dat hier? Oh, zo zeer fijn. Ik lees een meest lekker uit. Ja, nu hebben we de brasten zeer fijn goeie brood met butter. En nu willen we die einpelen. Ik wil je wezen. Nu willen we die zo ganz goed einpelen dat het een beetje strelig is. Okay, nu wil ik weten wat ik hier aan doe. Dan neem ik deze heine, dan denk ik met twee gafelen. Dat een beetje steeds in einstrekken, dat een beetje streel je het vlees. Ja, kraak ze staat. Wat ik de alles staat, dat het fijn is. Kijk maar dat. Zij je fijn beetje wat ze dan zeggen, carne de cebrada. Streel je het vlees. Ja, kraak ze staat. Met de gafel, die gans in een peel. Waar die alles staat, kijk maar dat, want die zo zeer fijn, bloos. Dat alle in een peel. Ja, krak ze staat. En nu wil ik weten wat we aan het nächste worden doen. Daar, zet maar. Nu hebben we dat schmackjen aangepeeld. Nu wordt het nächste doen. Oké, nu hebben we dat vlees hier uit. Dat hebben we alles fijn in aangepeeld. En dan hebben we hier 3/4 koffer water, dat we dat maken. Dan doen we dit wat ze dan aan cream cheese met zo'n schmonthuis. Dat we dat maken. We hebben hier 5
Heiner brasten. En dan doen we nog deze peperschoten alle mank. En den Käse, den wollen wir zu laat mank. Ganz zu laat. Vielleicht 5 Minuten, wie den Gruppen von 4 aufnehmen. Aber einmal haben, nu werden wir das sehr sag abwarmen. Mit wir ihrem anrühren. Ich würde vielleicht noch ein bisschen mehr Wasser machen. Nicht zu viel, aber noch ein Ding, was ich will sagen, ist, vielleicht will sein ein Köffelchen machen. Weil sein Salz, weil einer da nicht mag. Bloß dort, was ich nach Taco Seasoning, dort will ich mag. Nicht zu viel, bloß ein bisschen einmal, was nicht zu salzig ist. Das ist salzig. Nu werden wir das hier ein bisschen machen. Ich bloß von alles von ungefähr. Nu wollen wir das hier von ungefähr ein bisschen machen salten. Und dann wollen wir das einmal lassen heiß werden und dann wollen wir das ein bisschen schmecken. Und dann muss sein, was das ist. So, nu werden wir das lassen ein klein bisschen prässeln, oder was heißt das, simmern. Durch vielleicht versteckt 20 Minuten. Und dann werden wir den Käse machen. Und dann werden wir taquitos machen. So, nu wollen wir den abwarmen. Dankeschön. Und dann, zoals ik zei, dan dat zij zaag abwarmen. En dan dat eenmaal aanrühren. Dat is eenmaal van een beetje te simmeren, een beetje te prizzelen. Dan dat toedaken en dan dat doorwegen eenmaal aanrühren. En dan dat hier bloos zodat het gewoon sterk gekakt is. Klaar wat zeer schijn schmecken. Dat moet eenmaal aangerührt, aber dat vangt dan zeer smaak te loten. Da wat je dan doet is dan dat een beetje smaken. En wanneer dat met meer seasoning fehlt, zo'n taco seasoning, dan doe je een beetje meer maken. Ik heb dat goed gesmaakt en ik word een klein beetje meer maken. Dat is het. Zoals ik zei, dat laten we een pommel smaken tussen. Dat wil je niet te zout krijgen, alles is saltig. De kaisen, de chicken breast, de heinenbrasten zijn ook al saltig. So, ik laat het wat groot fijn zijn. Nu heb ik nu zijn ik mes vorig. Nu heb ik den kaisen maken. Hier doen we nog een beetje tortillas nu bakken. Maar de stukjes, die zijn ja allemaal zo wit en bloos. Zo steht. En dan bakken we ons den klein beetje nu. Zo zeer fijn. En dan, zoals het staat, we gaan fressen. En dan gaan we taquitos maken. Okay, dat zijn we uit om den Käse te maken. Hier heb ik Käse. En weet je, ik doe alles van ungefähr. Je kan zoveel Käses gewählen. Ik heb hier vielleicht een stuk. En go dat kuffel vol, vielleicht, of vielleicht een half kuffel. En dan gaan we nog eenmaal 5 minuten in der gereden, maar het alles fijn verschmolten is. Nog 5 minuten abhärten. En dan willen we taquitos maken. Nu kijk je maar dit. Nu hebben we den Käse alles te maken. Oh, aber das ist fein. Das schmeckt, das ist fein. Nu wollen wir taquitos machen. Okay, da sind wir heute taquitos machen. Taquitos de pollo. Hühnerfleisch. Ja, nu kijk je maar dit. Ik weet dat eerst nog wiesen. Wo schmeckt dat nu zit? Käse alles, das so schmeckt man geschmacken. Und dann da wir hier. Weet je, dit is waarom dat is wat in een stuk heeft. Dan kan ik zo in een stuk kijken ook, dat weer doos. Maar ze mijn voeder maar zeggen, die hadden een maße spets van vleesperren en dan kleven ze nog de half uit, als den cliënt der, den customer dat geven. Maar hier is toch vleesperren. En zoals ik zei, die kan je de herd merken en dan kan je de afrieren. En dan de herd was opdeven en kan je met een schul geven, of met een arbeid nemen, of zo weer. En dan wat je wel is... Oder wat je wil leggen, wanneer die met ruis zijn, wat je dan doet, wanneer die willen eten, abhärten. Dan doe je die met een klein penseltje, oder met iets wat een klein beetje met butter hierboven bepenselen. En dan doe je die in de baken in. En dan, excuse me, mes verschluckt. Ja, maar gaan. Dan doe je 400 graden. Den Ofen abhärten und dann steckt 10, 15 Minuten, du musst dann wieder abpassen. Dann du wieder abhärten. Dann wird es sehr fein Räusch. Aber ich lege die beide weg. Räusch oder auch nicht Räusch. Das steht bloß die fein abwarmen.
Nu kijk je mal dat. Dat schmeckt bloos. Schijn wat ze dat eet je met guacamole, met salsa, oder bloos groot zo. Zo is het wel. Dat schmeckt ergens een tijd schijn. En als je wohl vielleicht sagen, aber da ist mit so viel Arbeit, na, dann braucht ihr auch nicht. Dann holt ihr lieber ein paar Hotdogs und Panchitos, flamm je dat door een micro-ondas en microwave neer en dan ga je ook een gas op. Hanna waren we nog maar wel extra schijnet aan. Dan merkt er zich zo'n sterk. Proef dat maar. Ja, je zei dat schmeckt niet schijn. Zo, kijk maar dat. Dus dat merken we aan de grote herde over in de lucht nemen, de aanvrieren. En dan ga je verlang schijnet eten. Lang schijn. Du, kijk mal dort. 5 Heinerbrasten, dat geeft 12 stuk. Ja, zo dan ga je de afvrieren. En dan ga je verlang schijnet eten. Zo dan ga je een beetje een idee hoeveel het geeft. Ja, dankzij. En dan werden we zijn wat smaken. Na, dan werden we zijn wat de taquitos de pollo, de Heiner taquitos smaken. Dus ik zei, je kan die met guacamole of salsa eten. Oder bloß groot zo. Oder je kan die met butter bepenselen en in de oven bakken, 400 Grad en 10 minuten, 15 minuten doorbakken. Dan worden die nur reich. Bei mir schmeckt es das auch schön. So, ich war von der, wo ich so ein Buffalo Picante von Mexiko schmecken. Und so ich immer sage, wir haben nicht für jeden dankbar zu sein. Wir wollen nicht selbstverständlich annehmen, dass wir zu eten haben. So, ich bin dankbar für jeden alle, für das schöne Eten. So, nu werden wir sein. Dat hat mich gleich. Merkt, dass das Werk eng ab. Ersten Tijd. Kann de Herd merken, de afvrieren. Schmecken schein mit Schabeln. Erst wird Tau eten, oder bloß groß so. Schmecken sehr schön. Und das ich sage, wenn die nicht Taco Seasoning haben, oder am Sieden durch erst wo, dann braucht erst unter Salzfleisch. Oder Fleischsalt. Und ja, erst wat kan je merken met Heinerfleisch. Dat immer erst wat fijner te merken. Dankzij.